alleen maar rood kunnen zien, dan is alles wat we kennen rood, niets uitgezonderd. Zelfs als we het vermoeden hebben dat er ook andere kleuren zijn, dan is dat vermoeden rood. Stel nu dat bijvoorbeeld blauw ons een compleet mens kan maken, dan kunnen we ons geen voorstelling daarvan maken, want onze voorstelling van blauw is rood. En de gedachte om toch tot een oplossing te komen en al ons streven daarop richten is rood. Er is geen weg, want onze wegen zijn rood en onze gedachten zijn rood en onze voorstellingen, onze goedkeuring en onze kritiek. Elk oordeel is rood, ook al zeggen we dat het hier, wat hier staat, te zwart-wit is, want het komt allemaal uit onszelf. Wij zijn rood, ook onze bedenkingen, onze lauwheid, onze gemakzucht, onze nieuwsgierigheid en onze verworvenheden die houvast bieden. Daarom lezen we boeken of we gaan naar lezingen of blijven thuis, omdat het voor ons niet hoeft. En toch denken we over het blauw, we weten dat het er is, want zo staat het geschreven in de heilige boeken en in ons hart. Maar we kunnen ons geen voorstelling van maken, elke voorstelling, ook de meest subtiele, is rood. Daarom gaan sommigen zitten in vreemde houdingen, om al wat rood is uit te bannen, onze rode voorstellingen, onze rode gedachten, in de hoop dat we dan blauw overhouden. Anderen maken beelden in gedachten of in hout of steen als een toevluchtsoord voor onze devotie. En met elkaar gaan we in elke denkbare richting om blauw te vinden, onverdraagzaam, omdat onze richting altijd de beste is. Want anders hadden we toch wel een andere gekozen. Soms zijn we wel verdraagzaam en voegen een aantal richtingen bij elkaar. Dat is ecumenisch, dat is eenheid in de groep, maar niet in onszelf. En alle godsdiensten hebben dit gemeen, dat ze vastleggen wat anderen hebben gedacht. Dat neemt enige twijfels weg, maar die zekerheid die het gevolg is, die is rood. Want je kunt niet vastleggen wat altijd leeft, en toch binden we vast wat in beweging is. En die wens tot zekerheid is rood, en toch wordt er veel gepraat en geschreven over blauw, en we voelen soms wat het is met een rood gevoel. En we spreken over liefde, en we passen het toe met onze persoonlijkheid om die te vergroten. Dat noemen we geluk. Misschien wat minder rood, maar niet blauw. Het veilig willen stellen van onze persoonlijkheid schept tweedracht en scheiding met anderen en onszelf, want wij zelf zijn die ander. En er is geen ander, want alles wat we weten van die ander komt uit onszelf. Het is ons beeld en van niemand anders. En toch zeggen we, het is er, hier en nu. En we zeggen, het koninkrijk is in u. We zeggen het andere na met een rode stem. Wat nu, twee woorden geschreven in rode letters, en toch, wat nu, zijn we dan machteloos? We zijn machteloos. Is er geen weg naar het oneindige blauw? Er is geen weg, want onze vragen zijn rood. Zie dit alles zonder het willen veranderen of het te willen ontvluchten, want die wil maakt het roder. En kijk niet alsof de problemen komen uit de ander of uit de maatschappij of iets anders buiten ons. Dat is angst, dat is weglopen, dat is rood. Kijk hoe we ons verdedigen, hoe agressief we zijn of op de loop gaan. Kijk zonder verlangen om te vergelijken of te willen veranderen. Want als we niet kijken, weigeren we kennis te maken met wat er nu gebeurt. Kijk zonder te gebruik maken van iets van rood. Kijk zonder projectie van onze persoonlijkheid naar het geziene. Neem het waar, zonder meer. En geef een waarneming, geef naam of oordeel. Want wat we willen grijpen en vasthouden, we willen zeggen ik houd van of ik houd niet van, dat halen we naar ons toe en we geven het een naam. En we kunnen daardoor nooit leren kennen. En luisteren en kijk zonder meer passief luisteren. Zonder ons te baseren op het verleden of het bekende. En luister actief, kom er niet tussen, want dan wordt het bedacht. En laat het luisteren zelf aan het woord. Zonder onze tussenkomst, zonder belangstellende te zijn, in stilte. Dit is stilte. En de waarnemer van die stilte is in de stilte opgenomen, een stilte die er altijd is. En laat het horen zich oplossen in dit luisteren, niet op het niveau van de gedachten, maar dieper dan het denken. Passieve activiteit die niet van ons uitgaat en zonder conflict is. Onbegrijpelijk voor wat ons bekend is, onbegrijpelijk voor rood. Want als we het begrijpen, is het rood. Begrijpen zonder dat wat tot nu toe begrepen is. Wat tot nu toe begrepen is, is een belemmering om te zien en te luisteren. Dit is nieuw. En niet te herhalen en niet te bewaren voor later. Dit is nu, zonder het verleden wat fragmentarisch is en conflict. En het geziene lost zich op in degene die ziet, volkomen. En het beluisterde lost zich op in het luisteren. Dan is er evenwicht. En dat te zien en dat luisteren is zonder verlangens.
zonder persoonlijk belang en daardoor alomvattend. Dat is het ene waar buiten geen tweede bestaat. Dat is liefde, dat is blauw.